Voilà. Dus we gaan die presentatie een keer afwerken. Het eerste dat ik zou doen is op een eenvoudige manier een beetje opmaak aan toekenning. En daarvoor gaan we best van al hier naar ontwerpen. En gaan we hier van de eerste keer een thema kiezen. Dus kies bijvoorbeeld, het is gelijk hoor, maar kies bijvoorbeeld dit thema. Normaal dacht ik dat ik ging zien hoe dat thema noemde. Kijk, en doordat we hier niets van directe opmaak toegekend hebben, is die presentatie direct redelijk mooi afgewerkt. Kijk, als we nu een keer die presentatie willen zien, dan drukken we dus ofwel hier onderaan op het scherm, op dat vierde pictogramje, diavoorstelling. Hetzelfde doe je met de functietoets F5. Dus een keer F5 drukken. En dan ziet u hoe die presentatie gaat gedemonstreerd worden. Dus door gewoon een thema toe te passen, op basis opmaak, heb je al direct toch wel met heel weinig tijd iets deftigs. Nu is de bedoeling dat we zelf nog een paar dingetjes veranderen hieraan. Dus ik ga nu naar de dia-sorteerder weergave, dat is onderaan het scherm de tweede weergave. Dan zie je dus dat dient hier om de dia's heel rap te gaan herschikken. Kijk, moest je bijvoorbeeld zeggen, dia de peuter moet voor de zuigeling komen, pak je hem gewoon vast en verzet je hem mee. Dan zijn ze gewisseld. Ik ga dat nu weer ongedaan maken doen. Maar het is ook handig om weer vlot dia's te selecteren. Dus we gaan de overgangen kiezen, dus we gaan hier naar het tabblad overgangen. En je kunt nu kiezen. Ofwel kies je hier een bepaalde overgang. Bijvoorbeeld, ik ga hier kiezen voor doos. Het is gelijk, je moet zelf kiezen. En dan zou je kunnen zeggen, bij effectopties, kun je daar nog een paar zaken toevoegen, een paar zaken instellen van hoe dat die doos moet erop komen. De duur kun je eventueel ook veranderen. En dan kun je eventueel ook zeggen op alles toepassen. Dan gaat hij al die overgangen iedere keer hetzelfde nemen. Dus we gaan nu nog een keer kijken naar die presentatie F5. En dan gaan we inderdaad zien iedere keer dat iedere keer dezelfde dia-overgang is wat we krijgen. Je gaat uit die presentatie door Escape te drukken. Kijk, we gaan nog nu zorgen dat een dia geleidelijk aan opgebouwd wordt. Dus daarvoor gaan we weer naar de normale weergave, de eerste weergave dus hier onderaan. En de eerste dia. Kijk, en dan gaan we naar animaties. Dan selecteren we daar eerst die titel en dan gaan we voor kiezen hoe dat die opgebouwd wordt. Liefst niet over, we kiezen een van die startzaken. Dus ik kies hier het eerste item wat ik wil zien binnenkomen. En dan kies ik een van de startopties. Liefst niet overdreven veel spel gaan maken. Bijvoorbeeld binnenvliegen. Dan tweede zaak en ook binnenvliegen. Als je nu een keer zou willen zien hoe die eerste dia opgebouwd is, dan kun je een keer voorbeeld klikken. Normaal gezien toch? Ja. Ja. Bij mij lukt het niet echt, maar tot daar. We gaan op die manier ook de zuigeling, al de dia's gaan opmaken. Je selecteert ze eerst en je steekt er een volgorde in. En normaal zie je dan ook een nummerke verschijnen en dat is dus hoe het binnenvliegt. Kijk, voor die opsomming hier, als je die gekozen hebt en staat nog aan,
dan kun je naar effectopties gaan en onderaan vinden we dan de mogelijkheid ofwel wij dat blokje in één keer helemaal laten binnenvliegen, ofwel per alinea. We kiezen voor per alinea. Dan krijg je daar eigenlijk 5 nummeringen. Kijk, als we nu willen kijken hoe die dia specifiek gaat opgebouwd worden, kun je dat doen door een keer Shift F5 te drukken. Dat is de presentatie starten vanaf de huidige dia. Shift F5. Ik heb hier zelf problemen de hele tijd. We doen dus hetzelfde met de dia de peuter, dus we gaan er naartoe. Eerst die titel, goed die tijdelijke aanduiding volmaken, volgreis. En dan ook weer kiezen voor binnenvliegen. En dan de opsomming, ook weer volledig grijs maken. En ook kiezen voor binnenvliegen. De effectopties zetten wij op per alinea en dan lukt dat normaal gezien ook. Nu gaan we naar de vierde dia. Hetzelfde. Binnenvliegen. Iedere keer volledig het blok aanduiden. Kijk, en hier hebben we dan een klein probleem, namelijk begripsvorming, wat er daaronder valt, komt er allemaal op hetzelfde moment binnen. Hoe dat je dat hier handig oplost, ik zou dat zo doen. Hier hebben we het deelvenster animatie. We gaan een keer aanzetten en we gaan het ook uitvouwen. Door op die pijl te klikken. En dan zie je al die stukjes in de volgorde dat ze gaan binnenvliegen staan. Nu kun je dat hier gaan editeren. Als je op die relatiebegrippen klikt en de pijl naar beneden, dan staat er nu standaard met vorige starten. Dat wil zeggen, als begripsvorming binnenvalt, valt die ook binnen. Wij willen liever hebben dat dat bij de volgende klik start. Dus maar het gewoon veranderen. Dan wordt dat niveau 4. Bij klik starten. Kijk, en als we nu nog een keer deze specifieke dia willen zien, doen we weer Shift F5. Dan zien we die specifieke dia en inderdaad, iedere keer dat we dan een toets drukken, komt het volgende item binnen. En dat is wel veel beter. Als u aan het presenteren bent, dan houdt u veel meer de aandacht vast. Eens kijken om eruit te gaan. Dan gaan we ook die laatste dia nog een keer opmaken. Kijk, we gaan nog één zaak doen. Dus nu hebben wij die presentatie gemaakt om te geven voor een groep mensen. Dus dat werkt volledig. Je doet die uitleg en iedere keer dat je het volgende item wil, klikt je op een toets of op de muis. We gaan die presentatie een keer veranderen, zodanig dat we ze kunnen draaien in een kiosk. Dat bedoel, je ziet dat vaak in winkels. Waar ze reclame maken, staat er zo'n presentatie continu te draaien. Hoe doe je dat? Dan ga je hier naar dia voorstelling. En het eerste wat wij nu gaan doen is een keer de tijdsinstellingen voor try-out opnemen. Dat wil zeggen, we gaan zelf die presentatie één keer uitvoeren en voortdurend klikken. Dus ik ben begonnen. En dan neemt hij die tijd op. Iedere keer dat je nu klikt, komt het volgende item. En die snelheid waarop je dat nu uitvoert, dat wordt opgeslagen. Dan moet ik heel die presentatie op die manier opnemen. Ik doe het nu een beetje rap door de hele tijd door te klikken. Omdat het niet te lang wil duren. Je kunt daar eventueel ook geluiden bijvoegen en zo. Je zou hier ook geluid bij kunnen opnemen, dat ook afspeelt. Kijk, en dan zijn we klaar en we gaan ze vastleggen. Ja. En nu gaan we nog een laatste dingetje doen. Zorgen dat we ze gewoon in een kiosk kunnen draaien. Dat wij zeggen, als de laatste dia gekomen is, dan we weer dat eerste start. En u doet dat als volgt. U gaat hier ook naar de tab dia voorstelling. Dia voorstelling instellen.
en je klikt hier gewoon op bekeken in een kiosk. Dan zie je alle andere instellingen worden overgenomen. Je ziet naar volgende dia dat tijdsinstellingen gebruiken we wel dat inderdaad. En automatisch op het einde wordt er herhalen. Dus dat staat dan automatisch ingesteld. Dus als je nu gewoon F5 drukt om die presentatie te tonen, dan gaat die continu blijven doorlopen op die laatste snelheid die je opgenomen hebt. Soms heel